in de categorie Jeugdsportstimuleringsprijs individueel 2016. Maak je boord maar nat. Magique van Heeswijk. Een klimgeit die elke keer opnieuw de top bereikt. Bibi Hamers. Zij vliegt niet snel uit de baan. Hattie van der Wouw. Uitverkochte koepelhal, overvolle tribunes en een nieuw gebouwd parcours. En de 16-jarige Magique van Heeswijk als winnaar van het NK Junioren Skateboarden. Ook het onderdeel Street bij het NK Skateboarden voor Senioren schreef hij dit jaar op zijn naam. Zijn bond noemt hem een ongekend talent die piekt op een uniek moment in de skatesport. Uitzonderlijk in haar sport. Als lid van klimclub Neolith won zij dit jaar goud bij het Nederlands jeugdkampioenschap boulderen. En werd ze Nederlands kampioen bij het onderdeel Lead. Zelf blijft ze erg nuchter onder al die prestaties. Ik klim gewoon en zie wel waar ik eindig. Aldus Bibi. Is het vooral goud dat voor de 18-jarige baanwielrenster Hattie van der Wouw klonk. Zowel op het NK, EK en WK behaalde Hattie keer op keer het podium. In de verschillende categorieën sleepte zij medailles in de wacht. Waaronder de titel Europees kampioen bij de teamsprint. Een multitalent op de fiets die maar één doel heeft. De Olympische Spelen van Tokio.